Als we shingles gaan maken, ben ik op zoek naar een stuk onderstam. Met liefst zo weinig mogelijk knoesten en een rechte draad. Hier zitten veel knoesten in, dus die is niet zo geschikt om shingles te maken. Hier hebben we een hele mooie onderstam, die denk ik redelijk rechtdradig is. Deze zou heel geschikt zijn om shingles uit te klieven. Voor shingles kunnen we hout gebruiken dat liefst zo duurzaam mogelijk is. Ik denk dan aan houtsoorten als eik of tamme kastanje. Ik ben Matthijs Huigebaert. Ik ben in 2010 afgestudeerd als Japanoloog. Ik ben daarna timmerman geworden. Ik ben naar Japan gegaan om het ambacht te leren. Ik heb in België samengewerkt met mensen en zo'n beetje op mijn eigen métier gemeesterd. Ik ga nu de stam aftekenen en dan kan ik hem zelfs mooi in twee klieven. Dus hier zie je al dat het inderdaad een beetje getorst is. Ik klief altijd de gekloven delen in twee. Voor het maken van dakspanen gebruiken we voornamelijk het kloofijzer. Dus het is een langwerpig mes dat op de stam wordt gezet en dat kan dan gedreven worden met een houten hamer. Voor de grote stam te klieven wordt er eerst een splijtwieg gebruikt en een voorhamer. En dan om eventueel spinthout weg te kappen gebruik ik nog een kleine bijl. Dus de kernhout, van hier tot hier. En het laatste deel hier is spinthout. Dat is hetgeen dat het makkelijkst vergaat of het snelst vergaat. Dus dat gaan we er nu afhalen. Het kloofijzer kan ik gebruiken als hefboom om de stukken van elkaar te wrikken. Het midden, als de stukken kleiner zijn geworden, kijk ik het midden gewoon op het oog. Ik heb nu mijn kloofijzer in de dakspaan geklopt. De dakspaan is beginnen barsten.
En nu moet ik naar de barst kijken om te zorgen dat de spaan mooi in twee klieft. Ik gebruik mijn hand om druk te zetten. Als ik mijn barst naar beneden wil laten gaan, zet ik druk naar beneden. Het kloofpaard is voorzien van een schuine inkeping. En dat kun je gebruiken om op te hefbomen. Dus nu kunnen jullie zien dat doordat ik druk zet, de barst stilaan naar beneden begint te lopen. Als ik een kleinere hefboom nodig heb, kan ik de dunnere keep gebruiken om een spaan in te zetten. Hier is een klein beetje een verloop op de dekspaan, dus die ga ik nu een beetje bijkappen met de kloofmes. Hier zit er ook een klein beetje een minder stukje aan, dus dat ga ik er ook afhakken. Voor een vierkante meter dakspanen hebben we een overlapping van 3 stuks op hetzelfde punt nodig om waterdichting te garanderen. Dat de naad tussen de verschillende shingles altijd overdekt wordt. Natuurlijk afhankelijk van de breedte van de dakspanen heb je er meer of minder nodig. Maar in dit geval rond de 15 centimeter denk ik dat we een 40-tal spanen per vierkante meter nodig hebben.